cool, heel cool. Heb je man in de steek gelaten? Zal hij niemand achterlaten? Je hebt ons in de steek gelaten. Je had ons dekking moeten geven. Rugdekking, rugdekking. Ik kan je niet verstoppen. We zullen niemand achterlaten. Heb je man in de steek gelaten? Je kan je niet verstoppen. Je hebt je man in de steek gelaten. We zouden niemand achterlaten. Je kan je niet verstoppen. Je kan je niet verstoppen.